Wat is normaal? Dat is een vraag die veel aan mij knabbelt. Een vraag waar geen einde aan lijkt te komen. Want voor u is normaal anders dan voor mij. Want ik ben anders. Wat is normaal? Ik denk dat het makkelijkste omschrijven is dat je inderdaad voldoet aan de normen en waarden die wij eigenlijk altijd gesteld hebben bij jou. En ja, voor iedereen zijn normen en waarden natuurlijk toch weer net iets anders. Maar over het algemeen denk ik wel dat ze voor iedereen zo'n beetje hetzelfde zijn. Op wat kleine details na, die je zelf invult per persoon, per huis, per situatie. Nou, als ik het heel grafisch mag samendingen. In wiskunde heb je verzamelingen. En die teken je met een cirkeltje. En als je nu twee verzamelingen hebt die elkaar overlappen, dus gemeenschappelijk hebben, naarmate die cirkeltjes meer over elkaar vallen, hebben ze meer gemeenschappelijk. En ik denk dat wij normaal vinden dat die cirkeltjes zoveel mogelijk elkaar overlappen. Er mag wel een stukje apart zijn, maar het merendeel moet hetzelfde zijn. Ja? Ja? Wie zie jij? Tim! Ja, dat is Tim, hè? Hebben jullie hem wel eens op asperger laten testen? Nee, we weten niet eens wat het is. Nou ja, en daar zijn ze dus mee verder gegaan. En die... Was dat niet? Uh-huh. Die heeft toen op een gegeven moment... Daar is hij toen bij terechtgekomen. Ja, maar was dat ook degene die... Dat weet ik niet meer. Tot de ontdekking... Maar goed, in ieder geval... Zij heeft uiteindelijk wel de diagnose gesteld. Ja. Dus die is op een gegeven moment is die verder gaan zoeken en toen kwam er iets boven water. En toen zijn wij ons erin gaan verdiepen. En toen werd het nog meer duidelijker. Nou ja, goed, en uiteindelijk is het balletje gaan rollen. Iemand met Asperger wordt heel vaak een streepjescodekind genoemd. Omdat elk Aspergerkind, persoon, is net even anders. Dus daar heb je geen, daar kun je niet een standaard programma op loslaten. Er zijn wel tips en trucs die werken. Maar je kunt dan niet tak. En dan werkt het. Nee, zo werkt het niet. Mensen die dat niet snappen, krijg je het ook bijna niet uitgelegd. Tenzij je dus echt zegt van ja, maar let nou eens hierop, let nou eens daarop, let nou eens zus. Het cognitieve, dat is bij jou zeg maar het dikkere streepje in de streepjescode. Daarom zullen sommige dingen bij jou veel makkelijker gaan als bij een ander Aspergerkind. En omgekeerd bij jou bepaalde dingen moeilijker als bij die ander. Terwijl jullie allebei hetzelfde stempeltje hebben. Doe stappen. Granny. Kijk, Granny. Ik denk dat de grootste verandering gebeurd is toen hij in een traject zat en ik zat in mijn traject. Dat het wel wat rustiger hier in huis geworden is, omdat hij wist hoe hij ermee om moest gaan. En ik wist hoe ik met mezelf om moest gaan. Ja. Ik denk dat vanaf dat moment is het wel... Ja, met twee kanten inderdaad, ja. Ik bedoel, het werkt niet echt bevorderlijk als pa en zoon op hetzelfde spoor zitten met dezelfde problemen en het op dezelfde manier proberen op te lossen. Alleen, ja, jouw streepjescode was net iets anders dan mijn streepjescode. Ja, ze zeker die opvliegers van jou, dat ik echt zoiets heb van, oh my god. Als ik daar nog aan terugdenk, die waren ja, best heftig, maar het waren gewoon, bleek achteraf, heel veel frustraties. En ik vond het persoonlijk niet altijd makkelijk om er ook een weg mee te banen. Papa, daar denk ik vaak iets pittiger tegen in. Ja, met gestrekt been, maar we weten nou ook waarom. Ja. Door jou te immobiliseren, zoals dat met een mooi woord heet, door gewoon te zorgen dat jij niet meer kan bewegen. Dat is echt helemaal hysterisch, hè? Word je gedwongen om rustig te worden, want op een bepaald moment kom je tot de ontdekking, ik kom hier niet uit, die persoon is sterker. En dan kun je maar één ding doen en dan is het jezelf overgeven in de zin van, je moet iets. En dat heeft een paar keer gewerkt.
en hij jou zo strak vasthield dat je gewoon uit frustratie eigenlijk naar adem aan het happen was, ja, zeg maar. Gewoon alles bij elkaar, de hoede, de... En dan jij natuurlijk die het vasthoudt, ja. Ja. Maar ik heb dezelfde test moeten doen die jij gedaan hebt. Alleen omdat ik waarschijnlijk er al een weg in had gevonden, deed ik eigenlijk te weinig fout, tussen aanhalingstekens, om te zeggen van, ja, jij hebt ook een rugzakje. Maar Deen heeft wel degelijk gezegd van, luister even, ik zie het wel. Alleen jij hebt er in de loop der tijd een weg in weten te vinden. Daarom herken ik van jou heel veel dingen die jij nu ervaart. Als ik dan terug ga kijken, dan denk ik, ja, dat heb ik ook gehad. Alleen, toen was Asperger nog niet bekend. Toen was ik gewoon, ik was de draak. Mama. Mama. Nou, spijt niet. Maar... wel eens zitten denken, als ik jou op dezelfde manier had opgevoed, het op dezelfde manier met jou had aangepakt zoals ze toen de tijd met mij hadden aangepakt, of het verschil had gemaakt. Maar daar ga ik nou nooit meer achter komen. Ik geloof niet dat we ergens spijt van hebben, nee, de manier waarop we het hebben gedaan. Nou ja, het enige waar je nog eventueel over kunt discussiëren is van jij in de verre, ja, dat je eerder, ja. Maar ja, goed, ja, weet je... Het heeft gewoon zo moeten zijn dat het op deze manier en dit tempo is gegaan. Ja, dat was een miskenmer. Anouk met last. Zitten! Ja, weet je, eigenlijk alles wat we bedacht hebben, dat riep weerstand op. Per definitie. Geen idee waarom. Ja, het was iets nieuws. En... als je maar lang genoeg volhoudt, wij dan, dus lang genoeg zoiets hebben van, ja jongens, hey, kun je kwaad op worden, maar we gaan het gewoon zo doen. Ja, op een duur, dan slijt het er wel in en het is nog steeds niet echt altijd met veel plezier, maar je doet het wel. Dus een top 3 vind ik moeilijk. Nou ja, in principe eigenlijk... Er zijn wel een paar dingen waarvan ik vind die er best wel uitspringen. Oh, nou. Sowieso het structuur bieden. In de vorm van dat je op een gegeven moment wist waar je aan toe was. Dat was denk ik wel in ieder geval de nummer 1. Ja, het is alleen jammer dat je zelf geen structuur aanhoudt. Het was een ander verhaal. Maar we hebben het wel op die manier geprobeerd. Ja, maar goed. En ja, okay, voor ja, hier in huis, puur hier in huis, heeft dat wel gewerkt. Hè, inderdaad, de taakjes. Het weten wanneer bijvoorbeeld inderdaad voor mijn werk, hè, wanneer er inderdaad drukke dagen waren, minder drukke dagen... En ook welke kinderen dat er waren voor hem. Dat dat best wel belangrijk was. Dus dat hij ook inzicht kreeg in bepaalde zaken. Dus ja, ik denk niet dat er echt een top 3 is. Omdat inderdaad wat papa zegt, één ding gewoon voor heel veel toegepast werd. Wat vanuit de cursus heel duidelijk werd aangegeven. Of ja, de training. Of, ja, nou, training was het, ja. In ieder geval wat wij als pa en ma hebben gedaan. Ben duidelijk. En dan niet alleen in je beslissingen, oh ja, of in je maar ook qua tijd. Geen vage dingen. Zo meteen of straks of nee. Over 5 minuten. Over 10 minuten. We gaan vandaag eerst dit doen, dan dat. We moesten jou niet te veel vrijheid geven in de zin van wazige benamingen. Want dan had je echt zoiets over, ja, even. Is dat 1 minuut? Is dat 2 minuten? Is dat 2 uur? Je merkt het nu nog, als je tegen jou zegt, wil jij zo meteen, dan kan dat alles zijn binnen 10 seconden en 2 uur. Of 4 dagen. Ja. Dus je moet gewoon tegen jou eigenlijk zeggen van, luister even, dan moet het klaar zijn. Wat dat betreft, ja, lijkt ook op je vader. Als ik iets anders moest gaan doen, dan was het eerst gas geven, tegengas geven, totdat het bezonken was. En dan had ik zoiets over, ja, eigenlijk is het misschien nog niet eens zo erg. Nou ja, weet je wat, dan doen we dat toch gewoon. Oh, maar dat zie ik inderdaad heel vaak ook wel bij hem, ja. Ja. Is het Asperger of puberteit? Want nee, de puberteit nee. heeft ook... Nee, maar dat deed hij al voordat hij puber was.
Mm. En dit zal hij waarschijnlijk straks ook nog doen als hij met pensioen is. Dus, Siep zijn vader uit. Het creatieve stukje is jouw ding. Dat is echt. Daar ben je zo serieus mee bezig. Daar ben je zo geconcentreerd. Dat kun je enorm goed structureren. Misschien ook wel het feit omdat jij in mijn ogen altijd een blokjespersoon geweest bent. Hè? Jij kunt van kant-en-klare blokjes kun jij iets heel moois maken. Maar zodra je geconfronteerd wordt met bijvoorbeeld een opdrachtgever die nog niet precies weet wat hij wil. Of iemand die jouw werk moet beoordelen, maar eigenlijk zoiets heeft van ja, ik had dat toch anders gedaan. Daar loop je nog op vast. Op de rotonde had jij één lerares die je helaas meerdere jaren gehad hebt. Die bij voorbaat al gedoemd was. Omdat ze in het allereerste contact al jou totaal op de verkeerde manier benaderde. Maar er zijn ook een aantal mentoren geweest. Maar die konden absoluut niks fout doen bij jou. Ja. En als je dan gaat kijken naar de manier waarop ze met jou omgingen, was voor ons ja, hartstikke duidelijk van ja, luister even, die gaat het wel voor elkaar krijgen en die gaat het niet voor elkaar krijgen. En we kunnen die 100.000 keer vertellen van joh, luister even, doe dat nou niet op deze manier. Als je het op die manier doet, krijg je er veel meer van hem gedaan. Nee. Was niet waar. Oké, prima. Nou, dat hebben we gemerkt. Want 4 jaar lang kon je dat mensenbloed wel drinken. Door te leren ben ik gaan groeien. En door te gaan groeien heb ik geleerd wie ik ben, hoe ik ben en hoe ik werk. Iedereen is anders. En ga ook zeker op avontuur om te ontdekken wie je echt bent. En onthoud, ik ben anders.